Oké, okay, zo dames en heren, en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Dead Island Riptide. En jongens, ik weet niet waar we staan, maar ik spande hier. De vorige keer zijn we gestopt in dat dorpje. Maar blijkbaar vind ik game het leuk om mij hier neer te gooien. Oké, okay, meneer. Maar op zich, ik heb ook al gekeken of wat veranderd is. Nee, we hebben nog de explosieve mijnen. Dus eigenlijk is alles goed. Alles is er nog. Alleen we zijn hier naartoe gegooid. Geen enkel probleem, want waar wij vandaag naartoe zouden gaan... Dat is niet daar. Waar wij vandaag naartoe zouden gaan, is hier naartoe. En ja, het is gewoon dichterbij. Alleen nu moeten we hier ons weg proberen te vinden. Van al die zombies die hier zijn. Nou, dat is niet moeilijk, hoop ik. Ga weg, zombie. Ga weg. Pst, pst. Jongens, ik probeer vanaf nu ook steeds meer zombies echt te vechten. En niet de hele tijd te vluchten, want ik vond dat vluchten toch wel een beetje vervelend worden. Maar ik bedoel, het is leuk om die zombies te bevechten. Alcohol, dankjewel. Ik weet niet wat een zombie met alcohol moet, maar... Welke gaat dood jij? Ga neer. Ga neer. Ja, dankjewel. $184. Oké, okay, en de zombies die ik kan skippen, die skip ik natuurlijk. Maar de zombies die mij aanvallen, die vallen... Dat ga ik gewoon mee vechten. Waarom? Ik vind dat toch een stuk leuker. Deze game gaat om zombies bevechten, dus dan moet ik niet gaan vluchten. Plus ik heb hele sterke wapens. Dus geen enkel probleem. Alleen nu even de weg terugvinden naar het strand. Nee, we staan nu op het strand. Naar de kust daarboven, waar mijn auto staat. Want we moeten zo snel mogelijk hier weg, want het wemelt hier van de zombies. Oh, daar staat er nog één. Hallo, zombie! Nee, ik zei niet zo hallo. Ga weg, jij. Goed zo. Bam. Echt. Dit ding is zo baas als wat, deze elektrische crowbar. Trouwens... Ik denk dat sneller nog naar boven gaat. Hoe minder zombies we tegenkomen, hoe beter. Dus ik neem deze weg. Jullie gaan niet opstaan. Ik waag het jullie. Oké, okay, deze staat niet op. Ik hoor wat. Spannende muziek, dus ergens moet een zombie zijn. Nee. En jij gaat ook liggen. Voor het geval dat. Oké, okay, zo snel mogelijk naar boven. Ga het trappetje helemaal naar boven. Ja, mooi. Dan hebben we gewoon een snellere weg naar boven gevonden. Oké, okay, daar is een zombie. Die is iets te ver weg, dus laten we weggaan. Dat is geen zombie die iets te ver weg is. Oh god, is dat een tuk? Ik hoop van niet. Want ik kan tuks niet gebruiken. Yay, een tuk! Yay, de sterkste zombie er is. Yay! Nou, dat is niet waar. Een rammer is nog niet sterker. Oké, okay, nu ben ik omsingeld. Dat is helemaal niet goed. Bam, ga neer jij. Oké, geef me je geld. En jij gaat eens een keer neer. Ik heb jou niet nodig. Oké, en jij bent ook nog een normale zombie. Ga neer. Ja, gaan we lekker liggen op de trap. Geen enkel probleem. Oké, geef maar mee wat je ook hebt. En nu de sterkste zombie van allemaal even bevechten. Oké, ga weg jij. Oké, okay, schoppen. Oeh, oh, oh. Niet slaan. Ja, dat ging niet goed. Dat ging niet echt geweldig. Nou ja, hopelijk zijn we gespannen dichtbij die zombie. En kunnen we die zombie makkelijk afmaken. Eventjes een healed kit. Oh, dat gaat niet. Kunnen geen healed kit gebruiken? Oké. Okay. Dan niet. Oké, okay, Mr. Zombie, waar ben je? Daar ben je. Hoeveel is je heal? Oh god. Oké, okay, één slag. Laat hem slaan. Trappen. Trappen. Oké, okay, weg. Even mijn heal erbij. Nou ja, mijn heal, mijn conditie. Oké, okay, dat is even wat... Oeh. Ga weg jij. Ga weg. Moet ik al in of... Nee, bepaald niet. Oké, okay, iets naar achteren. Trappen. Dat was critical, oké. Okay. Hoofd, hoofd, kom op. Sla zijn hoofd. Oké, okay. Kom op. Hoppakee. Gewoon al in gaan. $1800, dankjewel.
Heb je nog verdiend ook met het doodgaan? Oké, geld. En gears. Oké, en nu zo snel mogelijk naar mijn auto toe. Ik weet niet helemaal waar ik ben. Maakt niet uit. Gewoon zo snel mogelijk mijn auto. Waar is mijn auto? 59 meter verderop. Ja, daar heb ik wat aan. Ja, daar heb ik op zich wel wat aan, maar het is iets te ver weg. Ga niet, jullie. Mijn crowbar gaat een beetje kapot. Oké, welke kant moet ik op? En waar is het spannende muziek gebleven? Ze hebben geen muziek erin gegooid. Oké, nou dan niet. Oké, zombie, jij ziet mij niet. En ik ga langzaam de hand. Ik weet niet wat dat was, maar tot ziens. Zo snel mogelijk weg. Op weg naar... een heel kick. Ja, graag. Ik heb het 10 dus. Hoppakee. Is dit een auto? Dit is zeker een auto. Oh god. Omdraaien. Omdraaien en instappen. En rijden. Start de wagen. Goed zo. Hoppakee. Waar hoor ik nog meer een zombie? Daar hoor ik een zombie. Even overrijden. Dat was de zombie. Oké, en waarom denk ik steeds dat dat de kaart is? Waar moeten we langs? Waar zijn we? Oh, we moeten gewoon een grote weg volgen. Daar is niks moeilijks aan. Dat is gewoon de bocht meenemen en dat soort dingen. Oké. Dan hoop ik dat er niet te gevaarlijke dingen tegenkomen. Bijvoorbeeld barricades waar we niet doorheen kunnen. Want daar hebben we op dit moment niet echt veel aan. Dan moet ik weer te voet verder. Oh, dat waren ook wat zombies. Ik zie niks. Slaat het glas even in. Goed zo. Oké, we rijden een beetje langzaam, jongens. Dat komt omdat ik even de weg wil weten. Oké, hier de bocht mee naar rechts. Oh, daar is iemand. Daar is een survivor. Oké, gozer, ik kom je helpen. Ik kom je redden. Want wij mensen moeten elkaar helpen hier. Oké. Ja, gozer. Ben er mee bezig. Oké. Stampen, goed zo. Wat is dat? Ja, dat is iets te veel. Van het goede. Oké, en jou ook? Oké, als ik dit snel kan pakken. Hoppakee. Ja, gozer, ik kom je zo helpen. Maar ik moet eerst even deze tuk. Oké. Het beste zou zijn als je zijn armen eraf slaat. Oké, als ik maar al inga, dan doet die tuk niet zoveel. Beetje al in en ontwijken. Oké. Maar die survivor moeten we zeker helpen. Oh god. Daar heeft hij op gewacht. Oké. En nu? Al in rammen. Ja, dat was zijn hoofd. Dat was zijn hoofd. Waar ben jij, gozer? Daar ben je. Oké. Moet je even wachten? Want ik moet even die quest selecteren. Rescue Gamwe. Ja, track quest. Track quest, dank je. Oké. Gozer, kom je helpen. Waar ben je? Je bent hier naar binnen. Mag ik hier naar binnen? Ja. Oh, alcohol, dankjewel. We helpen, maar toch looten we hem leeg. Ja, zo hoort het. Is hij hierboven? Hij is waarschijnlijk boven. Dan moeten we even dat laddertje pakken. Best wel slim, want zombies kunnen geen ladders beklimmen. Best wel slim van die gozer. Oké, gozer, kom je helpen. Oh, daar ben je. Even kijken. Oh, hallo. Totu Maguamambe. Hier, take this. Please, you can have it. I have to go find my family now. Thank you. Graag gedaan. Ik heb je graag geholpen. In better. Level up. Yay. Oké, wat was ook alweer dat level up ding? Hier, skills. Oké, moeten we even kijken of we wat skills willen upgraden of wat skills erbij willen nemen. Dus ja, we kunnen deze skill erbij pakken. Cannot be knocked down well in a fury. Nou, zo vaak zijn we niet in een fury. Fury lasts longer. Ik weet niet eens hoe fury werkt. Nou ja, oké. Gives a high critical chance, wel fury.
Waarom steeds die Fury? Emily knock-out time. Push the enemy away. Push knock enemies to the ground. Dat is op zich wel handig. Oké. Critical hit chance. Powerful white attack while sprinting. Dat kan. Even kijken. Instant KO chance. Wat is dit? Melee damage teken. Ik denk dat ik ga voor knock enemies to the ground. Dan kan ik namelijk makkelijker op hun stampen. Run into your enemy. Dus ik moet naar ze toe rennen en dan knok ik ze naar de ground. Oké. Dat is handig. Maar gozer, je hebt ook echt niks meer nodig? Oké. Dan gaan we verder met onze hele mooie tocht langs al deze zombies. Maar ik ben blij dat we die gozer even kunnen helpen. Oké. Waar is mijn auto? Daar is mijn auto. Kijk, en dit is echt een Engelse auto, want het stuur zit hier rechts. Dus ja. Oké, in ieder geval... nee, waarom vergeet ik steeds dat... Oké. Met de bocht mee. God, hier is weer een dead zone. Ik weet niet wat ik met die dead zones moet, maar... Lijkt me niet veilig. Dus we gaan gewoon mooi verder. Oh, nog een zombie. Dat was een zombie. Even aanrijden. Pam, dat was ook een zombie. Ja. Dag, zombie. Een brug. Was dat wat op de kaart stond? Ja, blijkbaar wel. Oké, jongens, dan is het gewoon doorrijden en dan zijn we bij waar we moeten wezen. Nou, wat we daar moeten doen, geen enkel idee. We gaan daar gewoon iets doen. Want daar staat daar een rood vlaggetje. Ik ben zo blij dat hier auto's zijn, hè, in deze game. Een auto gaat namelijk veel sneller dan lopen. Oh god. Vergeet dat maar, want ik moet hier gaan lopen. Of kunnen we hier doorheen rammen? Nee. Oké. Find a working boat. Het wemelt hier van de zombies, dus ja, dat wordt leuk. Dat wordt leuk. Daar maakt mij niet uit of daar zombies zijn. Laten we hier naar binnen gaan. Oké, search for objects inside highlighted green areas of the minimap. Ja, en waar moet ik hier een boot gaan vinden dan? Een boot zit meestal in het water. Weet je, als jij nou even blijft liggen... Jij mag van mij ook blijven liggen. Kijk, ik ga lekker liggen. Hop. Hoppakee. Dit gaat veel sneller. Oké. Knock to the ground. Oh god, die suicider. Dat kan nog een probleem worden. Hop. Nee hoor. Gered. Oké. Waar is een boot? Ik denk niet dat we een boot kunnen vinden in een containerbak. Ik denk van niet. Daar is een boot. Een beetje kapot. Oh, hier zit nog iemand. Ga niet, jij. Ik ben op zoek naar een boot. Als jij mij geen plaats van een boot wil geven... Zeg dan gewoon even liever niks, gozer. Want dan heb ik jou even niet nodig. Oeh, een repareerband geval gebeuren. Oké, nou, dat is weer gerepareerd. Oké. Oh, hier. Locked. Oh, als ik die level 2 ding had gepakt. Of had geüpgraded, dan hadden we hem. Oeh, dit is ook leuk. Als we een geweer hadden, dan konden we heel simpel dit gooien. En dan... Oh, we hebben een geweer. Maar ik ga het nu niet gooien. Alsjeblieft terug naar je mooie wapen. Hier, ja, dank je. Daar kan het misschien een working boat zijn. Oh god. Wat ben jij nou weer? Jij bent een trowner. Ga neer, jij. Oh, ja. Stampen. Die is neer. Is dit een working boat? Nee. Oké, dit gaat nog een stuk moeilijker worden dan ik eigenlijk had gehoopt. Oh, hier is nog een mooie vat met explosieven. Niet nodig op dit moment, want er is geen enkele zombie hier. Maar waar vind ik hier een working boat? Een boot ligt meestal in het water. Tenminste, ja, een boot ligt meestal in het water. Dus als wij water vinden, dan... En jij ook, meneer. Ik weet niet wat jullie aan het doen zijn, maar... Slaan! Slaan die gozers! Infected, ga neer! God, dit zijn wel heel veel zombies opeens. Opeens een verrassingaanval hier. Niet nodig. Ga
Ga niet hier. Hoppakee. Nou, jou graag ook. Rammen. Ja. En jij, ik weet niet waarom jij niet opstaat, maar goed zo. Oké. Allemaal spullen hier, dat is allemaal heel mooi. Waar vind ik hier een werkende boot? Misschien in dit huis. Dat betwijfel ik wel, maar er zit zeker wel wat loot in dit huisje. Oké. Ik heb zo'n idee dat daar iets staat. Nee, er staat niks. Oké, dan niet. Dat verbaast me. Nee, dit is zeker geen boot. Waar vinden we hier een working boat? Oh, daar. Nee, dat is een batterij. Ik heb geen batterij nodig, ik heb een boot nodig. Zonder boot, op een batterij kan ik niet varen. Hier misschien? Even een beweging, gozertje, dank je. Ik weet het niet. Iets zeg maar dat het niet... Daar! Daar is misschien een... boot. Duct tape. Ga niet aan jij. Dankjewel. En jij... En bam. En stamp. Hoppakee. Ik vind die stampactie echt zo geweldig, hè. Waar vinden we hier een boot? Ja, iets wijst daar iets aan, dus... Ik weet niet precies wat het is. Misschien dat ik het even kan bekijken. Wat is dit? Canned food. Nou, ik heb geen canned food nu nodig. Kijk, dit kan ik wel allemaal gaan hunten, maar... Of gaan looten, maar... Ik heb die boot nodig. Oeh, dit is ook leuk. Kunnen we ondertussen ook nog... Oh, god. Volgende keer, als ik een explosief gooi, moet ik het niet bij mijn voeten af gaan steken. Dat werkt niet. Of nou, dat werkt wel, maar dat werkt de verkeerde kant op. Dan ga ik er een beetje aan. Ik weet niet waar we zijn, maar... Ik zoek nog steeds naar die werkende boot. En jongens, als ik niet alles... Oh, we kunnen hier trouwens vast travelen. Als ik niet alles loot hier, dan kan het zijn dat ik misschien iets heb gemist of zo. Dat zou best kunnen zijn. Ik probeer zoveel mogelijk te looten als ik wat tegenkom. Maar ik ga niet expres dat hele dorp rondlopen om te kijken waar ik dan allemaal dingen kan gaan looten. Hé, gozer! Wee! Bam! Dat is een boot. Werkt die? Hij ligt op de kop, dus ik zou vermoeden dat hij niet echt werkt. Oh, hallo gozer. Hoppakee. En... We konden hem ook stampen, maar ja, dit werkt ook nog beter. Oké. Waar vind ik hier een boot? Misschien aan het einde van dat ding. Misschien helemaal die kant op. Oké, ik weet niet waarom dit plankje er zo bij ligt, maar het heeft waarschijnlijk wel een reden. Waarschijnlijk om... Blijf eens liggen, jij. Goed zo. Blijf eens liggen. Bam. Bam. En loot even die gozer. Oh, daar is nog iemand. Even kijken of we kunnen... Nee. Dichterbij. Hop. En rammen. Die is neer. Ik weet niet wat dat was, maar... Maakt op zich ook niet heel veel uit. Ik heb zo'n idee dat hier in deze hutjes misschien wel zo'n ding zit. Want het is echt wel van die soort havenloodsen dit. Dus misschien dat hier nog ergens iets ligt. En anders zoeken we wel een stuk verder. Want dit is een heel groot gebied waar je in kan zoeken. Maar op een gegeven moment moeten we hem toch wel tegenkomen. Oké, een batterij hebben we. Oh god. Oké, kom maar. Kom maar dichterbij. Ik kan niet verder naar achter. Dus, kom maar. Oh, ik dacht dat je dood was, joh. Oké. Ah, fuck you. Wat hij zegt. Oh, god. Oh, dit is gewoon een valk. Ik had verwacht dat het opeens een truck zou wezen. Nou, ga neer. Ligt hier ergens een boot? Ja of nee? Meer heb ik niet nodig. Meer hoef ik niet te weten. Gewoon een werkende boot. En dat is het. Als ik die heb, dan zijn we goed. Nou ja, dan kunnen we verder.
Oké, jongens, sorry als het een beetje stil is, maar ik zit een beetje te zoeken ondertussen naar een boot. Even kijken. Ja, eventjes deze kapot stampen. Oké, deze... Oh god, ook level 2. Oké, ik heb zo'n idee dat de boot wel ergens in dit soort loodsen moet gaan liggen. Daar ligt hij niet, omdat dat niet in het gebied zit waarschijnlijk. Dus dan zit hij hier ergens. En hij vertelt mij de hele tijd om beter te zoeken hier. Dus ik heb zo'n idee dat we meer in de buurt raken dan we denken. Oké, gozer, ga jij eens neer. Goed zo. Oh, jij leeft ook nog. Ga dan neer. En jij... Hoppakee. Deodorant heb ik niet nodig hier tijdens een zombie-apocalypse. Maar misschien is het wel handig. Waar is die boot? Is het zo moeilijk om gewoon even een boot te vinden? Kunnen jullie gewoon een boot zelf maken? Want ik bedoel, hier zijn planken zat. Misschien kun je een boot maken. Dat werkt misschien ook. Ik zeg misschien, omdat ik niet weet hoe goed zijn bootskills maken zijn. Ik ken mijn bouwkunsten, dat wordt niks. Maar misschien dat deze gozer beter is. In het maken van een boot. Was dat geen boot? Ga neer jij. Ja, gozer, ik ben hier. Blinde zombies krijgen we nu tegenwoordig ook. Oké. Is dit een boot? Ik weet niet wat ik hoor, maar het is niet goed. Wat ik hoor is niet goed. Oh god, zombies. Jij oké, meneer? Hoppakee. Looten. Hier, zou dit niks zijn? Dat is een auto. Een auto is geen boot. Daar kunnen we via het dak op komen. Maar dat is een auto. Een auto is dus nogmaals geen boot. Waar is een boot? Een working boat. Meer heb ik niet nodig. Geef me gewoon een boot. Dan ben ik hier weg, zombies. Als de zombies mij nou eens een keer zouden helpen met mij een boot te zoeken, dan zou ik het nog aardig vinden ook. Maar nee. Ik sta er weer helemaal alleen voor. Die zombies helpen mij echt totaal niet. En ga jij eens neer. Ga jij eens neer. Goed zo. Stamp tegen de kop aan. En stamp op zijn hoofd. Hoppakee. Kop door midden. Kijk, dat werkt veel beter. God, jij leeft ook nog. Ga neer. Oh, een hidden collectible. Dat is leuk. Is dat geen boot? Misschien is dat nog een working boat. Yes, we hebben hem. Oh god. Wat doet mij zoveel pijn op dit moment? Weet ik niet. Kunnen we in deze boot stappen? Nee, dan moet ik in het water gaan springen. Oh, investigate. Dan moet je gaan roeien. Find the work. Hebben we de boot gevonden, zit er geen motor in. Kunnen we weer verder zoeken. Oké, kom eens hier. Je kan ook gaan roeien, gozer. Er zijn die planken zat. Pak gewoon even wat planken en roei hier vandaan. In plaats van dat je je leven gaat riskeren om een motor te vinden. Voor de boot. Nou ja, laat het maar doen. We hebben in ieder geval de boot gevonden. Daar ben ik al lang blij om. En jongens, de reden waarom ik die canned food niet pak is gewoon omdat de missie dan steeds door blijft gaan. Ik vind het niet zoveel waard om de hele tijd heen en weer te gaan voor zeg maar een paar dollar. Terwijl ik hier van een zombie $271 in één keer kan pakken. Find a way into the workshop. Dat is niet moeilijk, dat is gewoon springen. Oh hier, oh god nee, parcours. Waarom altijd parcours? Waarom is parcours altijd een nieuwe weg in? Dat snap ik niet. Waarom is parcours altijd een nieuwe weg in? Ik snap waarom je ergens om zou springen tijdens een zombie apocalypse, maar waarom? Elke keer. Oh god. Hij lijkt bij deze kant op, dus... Hier zou iets moeten wezen. Oh god, een grot. Ja, gozer, je lijkt me echt de ideale kant op. Oké, dat was de zombie. Die zombies zijn mij kwijt. Hoe wil hij dat ik ga lopen? Hier langs, ja. Hier langs. En dan zit ik vast in deze boom.
Oh, hij wil me via het trappetje laten lopen. Oké. Okay. Oké, okay, we zitten in de workshop. Enter the workshop. Ja, waar is de workshop? Waar is de workshop? Mag ik dat weten? Hoe groot is die cirkel? Hier ergens, oké. Okay. Moeten we hier naar binnen? Dan denk ik dat we er al eens omheen kunnen lopen. Ga niet hier. Maar dit klinkt niet positief. Dit klinkt een beetje alsof het vol... Oh, ladder. Dat is waarschijnlijk wel de weg naar binnen. Oké. Nou. Kom maar op. Zombies op het dak of niet? Hier misschien? Nee, dat is niet de weg naar binnen. Zit er wel een gat ergens in het dak? Wacht even. Hier zit een gat. Oké, okay, nu zitten we hier binnen. Jij leeft nog, dus jij gaat allereerst zo snel mogelijk neer. Oh god, wat ben jij? Ben jij een Turk of... Oh god, ja. Dat is nog beter. In een klein gebied vastzitten met een Turk. Misschien dat ik die Turk kan opblazen. Nee. Nee. Nee, zet het idee maar uit je hoofd. Je kan wel heel goed jezelf opblazen. Dat kan ik nu ondertussen wel. Ik heb 2 keer mezelf opgeblazen. Oké, okay, hopelijk heeft die Turk een beetje pijn. Heb jij een beetje pijn, gozer? Oh, je bent bijna dood. Goed zo. Oké, okay, mezelf opblazen heeft dus wel een reden. Het heeft wel geholpen, mezelf opblazen. Oké, okay, is er iets minder sterk dan 321? Nee, dan mag jij dat ding houden, gozer, want ik heb dat ding echt niet nodig. Oké, okay, laten we deze plaats even looten. Remove the blockade. Ik weet niet of ik deze deur wil gaan openen. Gozer, ik denk dat je beter die deur dicht gaat doen, anders komen er nog meer zombies naar binnen. Ja. Die gozer luistert echt totaal niet. Dit is mooi. En dit is mooi spul. En alles is mooi spul. Alles wat je kan verzamelen moet je meenemen. Wat is dit? Barbed wire mod. Oké. Okay. Leuk. Denk ik. Zeep. Ja. Ik weet niet wat we zeep voor nodig hebben tijdens een zombie apocalypse. Maar gewoon meenemen. Het is altijd wel handig. We kunnen het altijd wel ergens voor gebruiken. Misschien kunnen we een zombie laten uitglijden over de zeep. Dat zou kunnen. Duct tape is altijd wel handig. Barbed wire. Oké, okay, daar is de motor. Dat is heel mooi. Dan gaan we dus daar even niet naartoe. En ik wil eerst even dus rest looten. Een mes, kijk, dat begrijp ik waarom je een mes zou meenemen. Oh, die kunnen we openen. 414. Oké, okay, wat kan de weg? Deze kan weg. Nou, ga weg, gozer. Oké. En jij komt met mij mee. Net zoals dit. Oh god, ik schrik me dood van jou. Ga weg, zombie. Je moet me niet laten schrikken. Goed omdat het zo donker is hier. Oké, okay, nou hier is de motor. Veel plezier met dragen. Oh ja, veel plezier met dragen. Goed gezegd. Oké, eerst eventjes deze zombies te grazen nemen. En dan denk ik dat vluchten wel een hele goede optie nu is. Nu we deze motor hebben. Oh, hij kan niet rennen. Tuurlijk kan hij niet rennen. Tuurlijk, in dit soort situaties waar je juist moet rennen, wil hij niet gaan rennen. Ik kan echt niet met deze gozer werken. Nou ja, ik kan wel met deze gozer werken, maar deze gozer heeft echt de onlogischste logica aller tijden. Als hij niet moet rennen, gaat hij rennen? Als hij moet rennen, wil hij niet gaan rennen. En dan kan ik begrijpen dat dit een beetje zwaar is. Maar kom op. Deze motor, je kan hem zelfs op de grond gooien. Dus ik denk wel dat die een stootje aan kan. Oh, dat is ook handig. Motor dragen door het water heen. Ja. Motor gaat er echt niet van kapot. Nee hoor. Nee hoor. Echt niet. Echt niet. Een motor kan daar wel tegen. Logica. Van deze gozer. Klopt helemaal niet. Klopt helemaal niet. Oké. Okay. Zombie, blijf liggen. Goed zo. Nog 61 meter. Nou, dat is niet heel ver. Maar als zijn logica steeds hetzelfde blijft, dan... We zijn geen 1 meter opgeschoten.
Oh god. Hé, hey, zombie. Oh, fijn dat je gaat liggen. Nou, geef me de boat engine. Jij gaat niet opstaan. Blijf liggen. Oké, okay, naar beneden springen of rustig naar beneden lopen. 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 Oh god, die gaat opstaan. Dus het is of vluchten, of neergooien en vechten. Vluchten denk ik dat we nu even gaan doen. Oh god. Nu is het hopen dat we net op tijd hier kunnen springen. Ja hoor. Hoppakee. Dat is gelukt. En jongens, zo is ik al een beetje stil bij, maar het is een beetje spannend hier. Oké, okay, ga liggen jij. Goed zo. We hebben jou niet nodig. En geef me die motor. Oké, okay, 39 meter, mooi. Ben ik wel benieuwd wat we met die boot gaan doen. Ja, varen. Dat is logisch, maar waar we naartoe gaan varen, want ja, we kunnen niet met dat kleine bootje helemaal de zee over van dit eiland af. Dat werkt niet. Nou ja, dat werkt wel, maar het is eventjes, ik denk niet dat het bootje het gaat houden. Ga liggen jij. Goed zo. Stamp op zijn hoofd. Hoppakee, stamp. Oh god. Een walker. Tuurlijk, ga liggen. Fijn dat je er bent. En nu ga je eruit. Goed zo. Oké. Okay. En go. En dan vinden we vanzelf wel. Zijn we er vanzelf wel. En dan hoop ik dat ik die boot ook kan besturen. Het zou wel cool zijn als ik over het water die boot kan besturen. Oké, okay, we zijn er. Oké, okay, installeren maar. Gozer. Goed zo. Oké. Okay. Heart on the Darkness. Prestatie ontvangen. Wat mooi. We hebben een achievement. Hoppakee. Ga niet aan jij. Hoppakee. Ik weet niet wat ze zeiden. Maakt niet uit. Ik moest hier een beetje even op letten. Use the boat to find the path through the jungle. We gaan een beetje door de jungle heen varen. Oké. Okay. Maar hebben we nieuwe missies trouwens erbij? Want ik hoor iets. Ik weet niet of het betekent een nieuwe. We kunnen wel terug. Kijken, gaat er een weg helemaal terug daar naartoe? Jawel. Maar er gaat ook een weg helemaal terug die kant op. Waarom zou je trouwens gaan varen om daar te komen? Want dat... Logica. Logica. Ja. Oké, okay. Oh, we kunnen het besturen. Dat is leuk. Oké. Okay. Oké, okay, waar gaan we langs? Gaan we naar rechts of gaan we naar links? Waarom leer ik niet dat de kaart op M is? Wat is dit? Heel raar standbeeld. Ja, dat is heel mooi. Naar rechts of naar links? Ja. Naar links, denk ik. Oké, okay, dan gaan we naar links. Oké, okay, bootje. Naar links graag. Oké. Okay. Oh, dit is leuk. Want de zombies die kunnen niet echt heel snel in het water. En ik heb gewoon een boot die best wel snel gaat door het water. Best wel leuk. Mooi grot hier ook. Dat was een zombie. Oké. Okay. Het ziet er echt mooi uit, dit. Kijk, nu kan je even rustig. Nu kunnen we even rustig van het eiland genieten waar we op zijn. Want het is wel een tropisch eiland. Ga eens even eraf. Dus ben. Gozer, nu ben ik in het water. Oh god, hebben we last van drowners. Ga weg. Ga weg. Goed zo, ga liggen. Een drowner hoort onder water. Oh god. Waarom? Ik dacht dat we rustig van dit eiland konden genieten. Want we zitten nu dus op een tropisch eiland. Wel vol met zombies, maar ja. Nee hoor. Overal komen zombies. Ook in het water tegenwoordig. Oké, okay, ga weg jij. Oh god. Oh mooi, hij is eraf. Oké, okay, en nu naar rechts of naar links? Naar rechts. Oké. Okay. Ik weet niet wat je zegt, gozer, maar ik ben het helemaal met je eens. Oh god. Hoeveel zombies zijn er hier wel niet in het water? Ik wist niet dat zombies erg graag in bad gingen. Nou ja, blijkbaar wel. Blijkbaar gaan zombies heel erg graag in bad. Oké. Okay. Leuk voor die zombies. Maar we zijn er al bijna. Hoppakee.
hier naar rechts. En dan kunnen we hier weer aan land. En dan zijn we er. Ja, bijna. Dan hoop ik dat hier ergens een auto staat. Maar dan kunnen we gewoon de auto nemen. Oké. En los. Oh god, zombies. Waarom moet ik ook echt een zombie-strand gaan kiezen? Een strand vol met zombies. Ben ik weer, hè? Ik dacht, nou, dit is wel een rustig strandje. Loop naar buiten, loop die boot uit. Honderden zombies hier. Ik ben echt heel goed bezig. Ga, liggen jij. Oh god. Zijn ze allemaal neer, ja. Ga neer, jij. Oké, ik heb zo snel mogelijk even een health kit nodig. Oké. En verder. Oké, en waar moeten we... Waarom... M is kaart. Onthoud het eens even. Oké, ik weet niet wat dit betekent, maar het is een heel mooi poppetje op de kaart. Dus naar rechts en dan zo snel mogelijk. Oeh, dit zijn allemaal dode zombies. Oké, ik weet niet wat dat is. Maar aan de ene kant wil ik het ook graag wel even weten. Dus laten we dit even gaan onderzoeken. Even een creepy grot ingaan terwijl je eventjes in een zombie apocalypse zit. Waarom niet? Waarom niet? Zou iedereen doen. Ja, wat is dat nou weer? Ik weet niet wat het is, maar er zitten hier wel een paar zombies. Wel leuk dat muziek weer eindelijk terug is. Muziek heeft eindelijk besloten om weer terug te komen. Oké. Burning infected. Yay. Dus die hebben we nu ook. Dat is leuk. En een toxic walker. Een giftige zombie. Wat heb ik aan giftige... Nou, ik heb eigenlijk helemaal niks aan zombies, maar... Waar komen jullie opeens allemaal vandaan? Normaal zag ik jullie helemaal nooit. Maar nu opeens... Misschien dat we een soort dungeon in zijn gegaan. Oh god. Nu zijn we nog vergiftigd ook. Ga liggen. Ga liggen. Goed zo. Oké, ik weet niet wat dit is. Oh god. Ga weg jij. Ik heb toch geen giftige zombies nodig? Alsof zombies niet giftig genoeg zijn. Oké, dan heb ik wel geluk dat ik er immuun tegen ben. Tegen die zombiebeten. Maar alsnog. Dit helpt ook geen ene meter. Oh god, nog zo'n vergiftige zombie. Ga weg, ik wil niet vergiftigd worden. Hoppakee. Wat is dit? Een standbeeld. Ja, het is een standbeeld. Ha ha ha. Nee, maar even serieus. Oké, ik weet niet wat dat voor tekentje was, maar... Hoe ver gaat deze grot nog? Waarom komt dat tekentje er? Misschien omdat mijn ding bijna op is. Dan gaan we het zo doen. Dan doen we het zo. Met een ander wapen. Oh, dit is zo vervelend als wat. Dit wapen, dat is wel sterk, maar het kost heel veel moeite en heel veel conditie om te gebruiken. Oké, hier hebben we echt totaal niks aan. Dit wapen kunnen we net zo goed weggooien, want... We kunnen het wel gebruiken, maar... Dit werkt niet. Oké, even kijken of we... Kijk, dit is veel sterker. Maar ja, hij wil zeggen dat het zo gaat breken. Ik denk dat dat betekent... Oké, ja, dan terug naar die mes. Ook al heb je niet veel aan. Ik heb toch een wapen nodig. Anders gaan we er allemaal aan. Oké, kom maar hier jij. Goed zo. Oké. Ik weet niet wat voor grot we in zijn beland. Ik weet niet waarom ik die grot eigenlijk in wou. Ik dacht dat het leuk zou zijn. Ja, nou ja. Het is maar hoe je het bekijkt. Oh, er is wel iets hier. Wat is hier? Search, dat is heel mooi.
We hebben de Venomen mod. En dat is het waard of... ik weet niet. Ik weet niet wat de helft is. Wat is dit? Level 3 lockpicking. Er zit blijkbaar iets heel moois in. Oké, nou dat was leuk. Dat was leuk, zo'n grot. Ik weet niet wat we ermee moeten, maar jee. We hebben een grot gevonden. Jee. Ja, joehoe. Leuk. Wat moeten we met zo'n grot? Ik dacht, dit ding wil wel iets. Dit ding betekent wel iets. Nee hoor. Wipe. Het zijn gewoon een paar zombies. Oké, gozer, dan doei. En dan gaan we zo snel mogelijk uit deze grot. Ik dacht, misschien is het een speciale dungeon of zo. Nou ja, het waren een paar speciale zombies, maar... Jij, denk ik. Ja, wat moeten we de rest mee? Trouwens, zijn er nog meer van die dingen? Ja, in het dorpje waar we net waren, daar zit er nog één. Nou, juppie, denk ik. Ja, wat moet ik met al die rommel hier? Wat is dat trouwens? Fast travel, dat is Harlow. Nee, wat is dit? Harlow, wat moet ik met Harlow? We kunnen teruggaan. Nee, we gaan niet terug. We zijn te ver om nu in één keer terug te gaan. Nee. Nee. We gaan gewoon zo snel mogelijk een auto proberen te vinden. En verder met onze tocht. Want als ik nu terug ga, dan zijn we weer geen ene meter opgeschoten. En ik wil wel vooruitgang maken. Oké, nu gaan we een beetje rennen. Ook al vlucht ik liever niet, maar vecht ik. Omdat mijn wapen een beetje slecht is. Kijk, waar is de auto? Daar. Wat is dat nou weer? Ga neer, jij. Ga neer. Auw, wie slaat mij hier zo omver? Oké. Ga neer, jullie. Oké, ga neer. En jou, ik ram je liever omver. Dit is namelijk nog sterker dan mijn ene wapen. Oké, dan. Ja, headshots zijn niet eens critical bij dit ding. Wat is dit? Weet ik niet. Ja, het is een gebouw. Dat is het enige wat ik weet. Nou ja, ik ga er niet naar binnen. Zolang ik daar niet naar binnen hoef, ga ik daar niet naar binnen. Het is iets te gevaarlijk. Ik ben vergeten dat het stuur rechts zit bij deze auto. Oké, nou we gaan zo snel mogelijk even naar die plek toe. 23 meter verderop. En dan vind ik het mooi geweest, denk ik. Want we zitten alweer bijna op de tijd. Oké. Nee, dat is een hekje. Daar kunnen we niet echt verder rijden. Oké, ik weet niet waar we allemaal naartoe gaan, maar... Zo gauw we ergens komen is het... En laat maar zitten, want dit ding is gebarricadeerd. Ja, deze pad ligt een beetje... Oh god. Doen we hier weer even langs. Ga liggen op de grond, goed zo. I guess we won't be going this way. Harrison. Damn, so close. It's so far away. Kunnen we dan geen boot pakken en naar de overkant gaan? Maar ja. Well, shit. Hey Harlow, this road is toast. Completely gone. Yep. Ja, ik had het ook gehoopt, maar ja. Let you ought to know by now. We gonna get fucked every time we turn around. Head back to Halai and see if they know another way to Henderson. It's the only real choice at this point. Tired of this shit. Dan moet ik dus weer helemaal terug naar die kant. Omdat hier even een boomtje op deze straat ligt. En we niet verder kunnen. We kunnen ook eventjes een bootachtig op deze auto gooien. Dan hier naar beneden jumpen. Of hier met een berg naar beneden. Want daar is een plas water. Dus dat is geen probleem. Dan pakken we die boot erbij. Gooien we die boot daar ook naar beneden. En dan gaan we varen. Want daar is het gewoon. Aan de overkant van die grote meer. Trouwens, kunnen we... Waar is die meer? Waarom gaan we gewoon niet via de... Oh nee, omdat er een jungle in de weg zit. Nu moeten we dus weer helemaal terug. En het mooie is... Dat we nu wel die boot kunnen gebruiken hier. Maar ik heb een klein probleempje. Ik denk dat het een soort waterval is. Nou, weet je wat? Dan gaan we de volgende keer wel met de boot van de waterval af. Is ook leuk. Ook een beetje pret. Wild waterbaantje. In ieder geval, kijk eens. Dan denk ik dat het hier een mooie plek is om af te sluiten. We zijn weer in de problemen. We kunnen weer niet weg. We waren zo dichtbij. Daar is het zelfs waar we naartoe moeten. Maar nee hoor.
Nee hoor, het gaat nooit zo simpel op een tropisch eiland. Nee, want er ligt weer een boom in de weg en die halve weg is naar beneden gestort. Dus, dat betekent dat we weer helemaal terug moeten. En even een andere weg moeten vinden. En ik zeg toch heel simpel dat we hier gewoon heel simpel naar beneden kunnen springen. En dat we dan zo, hop, kunnen zwemmen. Maar, nee, nee, dat wil de game niet. Oké, in ieder geval, oh, er ligt hier een hand. Leuk. In ieder geval, kijk eens, dan gaan we de volgende keer weer verder met dit geweldige avontuur. Zitten we ondertussen op chapter 3? Nee, nog steeds chapter 2. Maar oké, kijk eens, dan gaan we de volgende keer dus weer verder. Maar niet voordat ik tegen jullie heb gezegd, kijk, blijf het duimpje omhoog. Help je met mij, help het kanaal mee. Ook niet als jullie nog niet zijn geabonneerd. Ik moet echt een ander wapen. En we moeten daar naartoe zien te komen. Maar deze weg is kapot. Dus hoe we daar gaan komen, zien we de volgende keer wel. Want voor nu ga ik zeggen, doei!